Dit jaar zal spreken André van Duin. Toen ik in 1947 geboren ben, vlak voor de oorlog, vlak na de oorlog in Rotterdam, was die stad druk bezig met de wederopbouw. Puinruimen en herstellen van de immense schade die was veroorzaakt door het grote bombardement. Op 14 mei 1940 werd de binnenstad door zo'n 60 Duitse bommenwerpers in nog geen 20 minuten met de grond gelijk gemaakt. Ruim 80.000 mensen werden dakloos, ontelbare gewonden en honderden doden. In nog geen 20 minuten. De Luftwaffe keerde tevreden huiswaarts. Onder de dreiging dat Amsterdam, Den Haag en Utrecht hetzelfde lot zouden ondergaan, capituleerde Nederland. Het was het begin van 5 jaar bezetting, angst, onzekerheid en onderdrukking. In Rotterdam kregen net als in vele andere steden alle mannen tussen de 17 en 40 jaar het bevel zich te melden voor die arbeidseinsatz, dwangarbeid. Wegen en bruggen werden afgesloten, zodat niemand kon ontsnappen. Op onderduikers en zij die wilden vluchten, werd meteen geschoten. Het was de grootste razzia in de geschiedenis van ons land. Mijn vader werd ook opgepakt en per trein naar Duitsland gedeporteerd. Wat hij daar precies heeft gedaan en welke ontberingen die heeft moeten doorstaan, heeft hij nooit iets over verteld. Als ik er iets over vroeg, zei hij meestal: dat wil je niet weten, jongen. Hij had het overleefd, maar je moest niet vragen hoe. Bij ons thuis werd dus niet of nauwelijks over de oorlog gesproken. Pas toen ik naar de lagere school ging, kreeg ik voor het eerst te horen wat er eigenlijk gebeurd was in die tijd. Hoeveel doden er waren gevallen. Honderdduizenden doden. Burgers, verzetstrijders, slachtoffers van de Holocaust. De velen die omkwamen in de kampen in Zuidoost-Azië. Maar ook alle militairen die toen naar het front zijn gestuurd en nooit meer terugkwamen. Over hen wordt nu gezegd: zij vochten voor onze vrijheid. En dat is ook zo. Maar waarschijnlijk dachten ze vooral: hoe overleven we deze hel? En als we overleven, bestaat Nederland dan nog wel? Ik woon nu ruim 30 jaar in Amsterdam. Toch ben ik op 4 mei nog nooit naar de dodenherdenking op deze Dam geweest. In plaats daarvan loop ik altijd naar de Westermarkt. Niet zo ver hier vandaan. Daar ligt op het pleintje achter de Westermarkt nog een oorlogsmonument. Niet zo groot als dit, maar wel net zo indrukwekkend. Het Homo-monument. Ook daar zijn vanavond, net als hier, om 8 uur de vele doden herdacht. 3 grote roze driehoeken op de grond vormen het symbool van discriminatie en vernedering. Er liggen daar altijd bloemen, het hele jaar door. Op het monument staat een dichtregel van de Joodse schrijver Jacob Israël de Haan. Naar vriendschap zulk een mateloos verlangen. Het feit dat wij in Nederland sinds 1987 als eerste in de wereld zo'n monument hebben, tekent onze vrijheid. De vrijheid dat iedereen hier zichzelf mag zijn, zonder dat iemand anders daar wat van zegt. De Nederlandse grondwet ademt verdraagzaamheid
en tolerantie. Je kunt hier over het algemeen doen en laten wat je wilt en zeggen wat je wilt. Je bent hier vrij. Vrij met de oorlog als het negatief van de kleurenfoto van de vrede. En morgen vieren we die vrijheid. Ondanks alle beperkingen die het coronavirus met zich meebrengt, vieren we onze vrijheid. Ik ook. Maar ik doe dat wel in de overtuiging dat ook ik verantwoordelijk ben om die vrijheid van ons door te geven aan de nieuwe generatie. Het is al vaak gezegd, vrijheid is niet vanzelfsprekend. Want het had ook heel anders kunnen aflopen. Toen, 76 jaar geleden. En dan had ik nu deze toespraak misschien in het Duits moeten voorlezen. Daarom ben ik dankbaar. Dankbaar dat ik in vrijheid kan leven en dankbaar dat ik in dit land geboren ben.